Elmer is een buurtdienst die laagdrempelige kinderopvang aanbiedt, Nederlandstalig in Brussel. We zijn een buurtgerichte kinderdagverblijf, Elke Elmer, en we geven voorrang aan mensen uit de buurt. We proberen in het kader van die maatschappelijke participatie en met dat doel voor ogen, proberen we ook mensen toe te leiden en samenwerkingen tot stand te brengen om de buurt en de gezinnen te versterken. Sinds de eerste dagen, ik zag dat mijn kind komt graag naar opvang. Vanavond kan ik haar niet ophalen, ze wil nog blijven spelen. En de begeleider waren heel aangenaam. En ik, de persoon die komt uit Oekraïne, ik zei ja, het is een ander concept van de crèche, een ander concept van de school, ik ken niks. En ik begin met de begeleider meer praten. En ze hebben voorgesteld dat ik kan hier komen, ook met de kinderen een kleine activiteit doen. Ik vond dat superleuk. En dan toen, in begeleider Marleen, heeft ze me verteld dat er zijn mogelijkheden om hier komen werken. En dan, voilà, ik heb geprobeerd en het is gelukt. Nadien, toen ik afgestudeerd was, ik heb gesolliciteerd voor een vaste plaats en ik heb een vaste plaats gekregen natuurlijk. In Elmer hebben we dus een zijnstroomopleiding voor langdurige werklozen of mensen die op het OCW zitten en die kunnen eigenlijk studeren en werken binnen Elmer. Dat past binnen eigenlijk onze visie van die maatschappelijke participatie om gezinnen te ondersteunen. En anderzijds geven we voorrang aan mensen die opleiding volgen. Ik ben Lamo. Ik kom uit Tibet. Ik werkte vlindig overal. En mijn dokter altijd komt hier. En het was voor mij was heel gemakkelijk als ik een mama ben. En ik werk hier en ik mag mijn kinderen hier brengen. En het is heel gemakkelijk voor mij. En dan tot nu zo ik werk. En ik heb ook de Nederlands les volgd. Dus we proberen een mooie sociale mix te krijgen door een mooi evenwicht te zoeken tussen mensen die werken en mensen die opleiding zorgen. We zoeken naar een 50-50% verhouding. Daardoor hebben we eigenlijk ook een heel flexibel opvangplan. Hè, want lessen kunnen veranderen. Op een gegeven moment kan een ouder werk vinden van een halftijdsplan naar een voltijdsplan. Dus eigenlijk vinden we het ook belangrijk dat we samen in dialoog met de gezinnen gaan om eigenlijk de planning en de opvangplan van het kind te bekijken in functie van de maatschappelijke participatie van deze gezinnen. Sinds ik hier ben hebben we gewerkt rond ouderbetrokkenheid, een EQUAC-project. Hebben we gewerkt rond Building Bridges, een project waar dat, we de buitenwereld naar binnen brengen met de kinderen. Een narratie, het vertrekken van het verhaal van het kind en playing werken rond al spelend leren met de focus op fantasiespel. En we kregen ook kans in een ander land gaan observeren, een andere opvang gaan observeren, een beetje ervaring opnemen. En de steun dat we kregen, regelmatige vergaderingen, dat maakte onze professionalisme een beetje toch beetje per beetje hoger te trekken. Het is zo dat wij hier in Elmer kinderen met specifieke zorgen opvangen en dat we dan gewoon heel individueel gaan kijken wat het kind nodig heeft. Dus wij maken altijd een afspraak met de ouders op voorhand en dan bevragen we echt van kijk, wat is de specifieke zorg? Wat kunnen wij bieden? Wie zijn wij? En dan gaan we zoeken. Eigenlijk echt effectief op maat zoeken van gaat het over meer tijd rond voeding? Gaat het over, we hebben speciale lepeltjes of flesjes nodig? Dan gaan we dat zoeken. Is er een bepaalde stoel nodig, zodat het kind gesteund wordt als hij moet rechtstaan of rechtzitten? We blijven wel benadrukken dat we kinderopvang zijn. We zijn geen verpleging, we zijn geen dokters. Dus op medisch vlak zullen we heel goed moeten zoeken wat kan, wat mag en hoe dat we dat gaan doen. Maar vooral dat het kind hier graag is, dat het kan spelen, dat het zijn gewone dagelijkse dingen kan doen bij ons. Als we daar een veilige omgeving creëren en een vertrouwensrelatie, dan is dat een hele goede start om te beginnen. En die diversiteit helpt daarvoor. We hebben een open beleid, we hebben een sterke missie en visie en waarden en normen. Waar we merken dat ook begeleidsters die enorm waarderen om onze open visie, onze waarden en normen. Dat trekt mensen aan. En we proberen eigenlijk ons te profileren als een grote familie die achter één waarde en één missie staat.